Wat ik zo flauw vind, dat heel veel mensen naar me toe komen en dan zeggen van, ja, maar Vincent, je bent gewoon een narcist, man. Je bent een narcist. En dan denk ik van, ja, tuurlijk. Tuurlijk ben ik een racist. Narcist. Iemand van mijn kaliber. Ik moet dat zijn. Snap je? Als ik niet in mezelf geloof, wie moet er dan in mij geloven? En mijn boodschap. Ik ben een profeet. In tijden zoals deze, waarin het zo donker is. En oude structuren aan het afbrokkelen zijn, iedereen in angst leeft. En er een nieuw bewustzijn opkomende is. Hebben jullie mij nodig? Een leidraad. Alleen ben ik dat niet. Dat zit hier, man. Dat ben je zelf. Ik vertel het je alleen. Woe woe. Woe woe. Woe woe. Voel je hem? Voel je hem? Woe woe. Je hart, man. Voelen. Voelen. Voel. Voel de zon, de maan, de sterren. Voel hem. De bomen, de planten, de dieren. Voel ze. Je bent niet dit, man. Dit is leuk. Om hier op aarde te bewegen. Om, als je op de rand van een berg staat, te kunnen berekenen dat als je nog 2 stappen zet, je waarschijnlijk naar beneden kanker ten hartstikke dood gaat. Dat is leuk. Maar dit ben jij niet. Je bent niet dit. Je bent niet gedachten. Je bent dit, man. Je bent je hart. Je bent de liefde. Woe woe. Voel je hem? Woe woe. Woe woe. Luister naar je hart, man. Volg je hart. Laat je hart de leidraad zijn. En de liefde. Je kompas. Elke seconde van de dag. Elke keuze die je maakt. Heb je de keuze tussen angst en liefde. Kies liefde. Elke dag. Elke seconde. Elke minuut. De liefde, man. Woe woe. De liefde. Woe woe.